I won't even do my last name. It's Weidema, but it's so the whole long thing on your thing, Femke Weidema, just Femke, like Prince or Madonna. It's easy. Ik wilde alles kunnen doen en ik had het gevoel dat in Nederland altijd tegen mij gezegd werd van... Doe even normaal, doe je al gek genoeg. En ik had al het gevoel van ja, ik wil eigenlijk graag naar Amerika. Want als ik ergens songwriting kan leren, ja, dan is er Berklee College of Music in Boston. Dat is dé plek om songwriting te studeren. Dus ik dacht van ja, moet je je toch voorstellen dat ik daarheen zou kunnen. Don't tell me I can't sing this song. Tell me that I got it wrong. 'Cause this is where I belong. Don't try to change my melody. Make me sing it differently. 'Cause this is where I belong. That I can see. Listen to the sound of my own heartbeat. I'm tempted by the brightest fire. They call my name, but it feels so far. Don't tell me I can't sing this song. Tell me that I got it wrong. 'Cause this is where I belong. Don't try to change my melody. Make me. Hier is haar naam nog net zo bekend, maar Femke Weidema uit Drachten is heel succesvol in Amerika. Als songwriter en zanger, maar vooral als producer. Haar veskes binnen net alleen nog op de radio te jaren, maar ook in films en op televisie. Pigelieks in de serie Nashville. Muzikanten van over de hele wereld willen met Femke werken. We zijn nu op weg naar Peter King, dat is een van mijn mix-engineers. En we gaan luisteren naar een artiest die ik aan het developen ben, Carissa heet ze. En we hebben net een song meegedaan, dus we gaan even luisteren naar de mix. Ja, ik hoop dat het goed is. You never know. Hola! Hey. Ik had zulke grote dromen. Ik wil muziek schrijven voor film en tv. Ik wil op een groot podium staan, voor duizenden mensen spelen. Ja, dan was het altijd van, ja, nou even normaal doen, Femke. Even rustig aan doen. Ja, dat is een beetje overdreven allemaal. En toen had ik meegedaan aan de Grote Prijs van Nederland als singer-songwriter. En toen had de jury ook gezegd tegen mij van, ja, je bent te pop, je bent te commercieel. En ja, dat zat me altijd dwars. Want ik dacht zo van, wat is er mis mee met muziek maken wat heel veel mensen goed vinden? Commercieel betekent niet dat je iets maakt wat vies is. Dat is dat je iets maakt wat heel veel mensen willen horen of zien of wat dan ook. Ik bedoel, dat is iets wat gewoon heel veel mensen aanspreekt en daar is niks mis mee. En dat betekent niet, ik bedoel, er zijn vast ook dingen die heel veel mensen aanspreken die niet kwalitatief gezien zo hoogstaand zijn. Maar het geeft een gevoel aan mensen. Als je ergens op kan dansen, als je er verdrietig wordt of blij van wordt, als het een emotie creëert, dan is het in mijn ogen succesvol. En als het een emotie creëert in ontzettend veel mensen, dan is het nog meer succesvol. En dat wil ik. Oh, is that what you just did? Yeah, so it's still one guitar, but it just sounds there. Nice. It just gives space for the vocal, I think. So. Cool. Peter was kind of the first guy that I met here in Nashville that kind of understood what I was doing because he understood pop music. A lot of what we're doing is what we'd call development, where we see something that we believe in. So if Femke believes in it and her manager believes in it, I'm in as well. So it doesn't matter to me if there's money up front, because if you do something you believe in, it'll kind of always sort itself out. Yeah. And even if you don't get paid in the end, at least you did something that was great. So yeah, we both just work on belief. It's a big part of our income. Is there a way to put like some space on it so it keeps going by, you know, like maybe a delay or a reverb or something, so it's... That's me. That's you? Yeah, I pitched it down. You're so I just gangster. wanted to be like a guy. We need a hat on Like, you backwards. what? I don't try and make it sound the way I think it should sound. Yes. Like, I listen to her,
And so I'll do my best and go, okay, I think it's going to be this. And then quite often Femke will call me up and I've spent a day or two working on it. And she'll call me up and say, this and that, and give me all these notes. And I'll be heartbroken for half an hour thinking, I thought I did such a good job. But quite often, most of the time, nearly always, her instincts are right. How's that? That's cool. I like that. Mijn ouders luisterden altijd naar klassieke muziek. En toen weet ik nog dat ik achter de piano ging zitten en gewoon zomaar een liedje, klassiek nummer speelde. Wat ik had gehoord bij mijn ouders thuis. En dat mijn moeder zei van, waar komt dat nou vandaan? Ik zei, ja, gewoon, jullie spelen het altijd. En het was er gewoon. En toen ben ik klarinet gaan spelen en gitaar en bas en drums en van alles en nog wat. En ik speel het niet goed. Ik bedoel, ik speel niet technisch gezien goed of zo. Maar goed genoeg om een plaat mee op te nemen of om te weten hoe ik wil dat iets klinkt of zo. Als ik denk aan mezelf, dan moet ik denken van, goh, hoe ben ik van daar naar dit gekomen, zeg maar. Ik was een heel ander kind. Ik trok me dingen heel erg aan, want ik werd wel gepest op school. En trok ik me verschrikkelijk aan, dat vond ik heel erg. En ik wilde zo graag iedereen gelukkig maken en geaccepteerd worden of leuk gevonden worden of wat dan ook. En ik was niet het populaire meisje op school, ik was een beetje een raar kind. Dus ja, dan word je snel gepest. We mochten toen op school een instrument uitkiezen en dan gingen we met de hele klas naar de muziekschool om dingen uit te proberen en zo. En ik weet niet of dit uitgezonden moet worden, maar ik dacht van ja, niemand gaat accordeon kiezen. Dus dan hoef ik bij niemand van die kinderen in de klas te zitten. Dan kan ik toch muziek doen. Dus daarom koos ik in eerste instantie accordeon. Maar ik vond het natuurlijk ook een mooi instrument. Maar dus dat was mijn escape. Hier is les van Hotse Jelsma. Ja, hij was mijn eerste gateway naar muziek, zeg maar. En hij gaf mij ook het idee dat ik van alles kon zijn. Want ik weet nog heel goed dat want Hotse, die schreef altijd muziek, die schreef liedjes. En dan gaf hij me van die nummers die hij had geschreven, ook in zijn handschrift dan. En toen dacht ik, dat wil ik ook. Ik wil ook liedjes schrijven. En toen ben ik al heel vroeg begonnen. Volgens mij kon ik nog niet eens echt noten lezen of zo. Ben ik al begonnen met de hand ook liedjes te schrijven. En dan te zien of ik het kon spelen. En dan nam ik ze mee naar muziekles. En hij gaf mij altijd het gevoel dat ik meer kon zijn dan wat ik was op dat moment. En dat ik een componist kon zijn, dat ik accordeonist kon zijn. Wat ik ook wilde worden, dat ik dat kon zijn. Ja. Daar hield ik me daar keek ik altijd zo naar uit als ik dan weer naar de muziekschool ging. En ik woonde praktisch op de muziekschool. Mocht ik naar binnen en als er een hokje leeg was, mocht ik op de piano spelen of oefenen of zo als er niemand was. En rende ik rond als het helemaal leeg was tot 's avonds laat. En het was zo'n soort van plek waar ik me gewoon helemaal mezelf kon zijn en alles kon doen wat ik wilde en alles proberen. Niks was raar. En dat vond ik geweldig. Het is echt een verademing geweest. Bist hem dankbaar? Ja, heel erg. Ja, het is voor mij heel... Ik weet niet of jullie weten hoe belangrijk dat was, maar voor mij was het echt... Ja, als ik dan down was of zo, dat ik dacht van het wordt hem niet of ik kan het niet meer, dan was hij er altijd... Nou, kom op, even doorgaan. We gaan het proberen, we gaan toelaten in het conservatorium. En je kan dit. En ja, dat was voor mij heel belangrijk, ja. Mooi. Ja, het is heel mooi, ja. Zeker. Ja, dan komt het een beetje in het persoonlijke aspect natuurlijk te landen. Want Femke hier dan op een bepaald moment alleen nog les. In het begin net. Ik heb een groepsles, maar later hier is alleen nog les.
En dan, ja, dan ontstaat er wat meer persoonlijk contact. En dan is privé ik wat meer dingen. En dat je dan ik een rol spelen in het hele verhaal. Het wie toen echt nog een jong famke die op zich heel aardig wie, een beetje sluiten, tikje introvert, dus eigenlijk heel rustig, maar wel heel leergierig. En ik merk direct dat ze heel muzikaal weer. Ze had van alles leerd op het gebied van een muziekinstrument leren bespelen, kennismeidje met allerhande stijlen en zich ontwikkelen, die uitdrukken in muziek, dat had ze ik leerd. En dat wie toch het allereerste begin. En ik wil misschien, en dat hoop ik in elk geval, het altijd mijn oren te doen. Dat is ik. Ik denk dat dat heel belangrijk is. Want we werken altijd met samenspel. Als ik een liedsensemble zie hier, dan die is er om mij. Hier een groter ensemble, het Fries Jeugd Accordeonorkest bijvoorbeeld. Daar had zich om mij die in. Dus oeral om mij, dan oeral tussen. En ja, alles mij meid. I came from the land where we skate on ice, ride bikes, live simple lives. And I moved to the land where you change the color of your eyes. Ze zocht altijd naar een manier om zich te uiten in de muziek. Dat vond ik echt wel opvallend aan haar. Lonely, feeling stranger than the stranger. Home's no longer home, 'cause I have been away too long. Ze wie wel een uitzondering. Ze wie zeker een uitzondering. Puur qua muzikaliteit natuurlijk, hè, daar sprong ze er al mee uit. En ik die zitjende houding. Ja, en altijd weten van, ik wil iets in de muziek. Maar dan dat zitje. Dus zonder precies te weten waar het heen moest. Feeling stranger than the stranger. Home's no longer home, 'cause I have been away too long. I have been away too long. I have been away too long. Ik wist gewoon dat die energie die ik heb gestopt in het naar Amerika gaan, dat was zo intens. Dat moest gewoon tot iets leiden. Wat het ook was. En ja, dat deed het ook. Ja. Ik wist gewoon van, ik vlieg nu naar mijn toekomst. En dit is een keuze die ik heb gemaakt. En dit is gebeurd door, ik heb dit in gang gezet. En ja, als je zo hard werkt om iets in gang te zetten, dan moet er iets gebeuren. Als je zo hard werkt naar een doel, dan, of je het nou bereikt of niet, er verandert iets. Want je hebt er, ja, die energie die je erin stopt en de positieve energie, dat creëert iets wat dan doordruppelt in andere dingen in je leven. I just wanted to work with her. I love having her energy in the building. Femke is opname in een groep van jonge muzikanten die werken onder de vleugels van Liz Rose. It's hot up here. This is my office. Liz is een tige succesvol songwriter van verschillende artiesten en ook ontdekker van de wereldverneemde zangeres Taylor Swift. You know, everybody in the world that writes and produces is looking for their Taylor Swift. You know, for me, it would be, they don't come around very often, but they do come around. It just takes hanging in there, you know. Femke had een eigen studio in het pand van Liz Rose op Music Row in Nashville. Een plak werd ze er rond te krijgen om hits te ontwikkelen. I mean, she's kind of hard to describe because she can do anything. You know, she gets the pop side and she also gets the country side. And
She also gets the singer-songwriter side, which I love about her. Her lyrics are so good. And then I realized she was an artist and went to see her play her band and was blown away by her band. A hit. That's all Femke needs, is a hit. And she's getting close. Don't tell me I can't sing this song. Tell me that I got it wrong, 'cause this is where I belong. Don't try to change my melody. Make me dance a different beat, 'cause this is where I belong. Heaven knows that I can't sleep. 9 times out of 10, whoever I'm talking to has heard about her, and they know about her, and they're interested in writing. So I think she's getting her name out there as a writer, and she's also getting her name out there as a producer. And you know, she's just, something's got to pop, and all that will change. You know, that's just how it works here. Nashville is very intrigued with Femke right now, which I'm very excited about. Oh, this is my song. Hier dromen mensen zo groot. En hier is het helemaal niet raar als iemand tegen je zegt van... weet je, ik wil een Grammy. In de aankomende 10 jaar wil ik een Grammy winnen. Of ik wil plaat van het jaar maken. Of, en dan zeggen mensen, moet je doen. Ga ervoor. En dat vind ik super. Het kan. Ik bedoel, je kan nooit zeggen het is te dit of te dat. Ik bedoel, als iemand het wil, dan willen ze dat gewoon. En het hoef je niet klein te houden. En het hoeft ook niet allemaal klein te zijn. Je mag best groot denken. En, het kan. Alles kan. Als je er maar hard voor werkt, dan kan het. Ja. If you could be there by 9 and we can load in and everybody else will be there at 9:30, that'd be perfect. Cool. I'll plan for us to be loading in at 9. Cool. Sounds great. Well, we'll do that. I'm looking forward to it. Me too. I'll see you tomorrow. Okay, see you then. Bye. We zijn nu nog even aan het soundchecken. Maar zometeen moeten ze allemaal hier binnenkomen en dan gaan we de song doornemen, zeg maar. Dus dan gaan we kijken wat we willen doen en welke parts iedereen doet. En een beetje doorheen praten, zeg maar. Okay, first Tom, please. Mijn grootste droom zou zijn om Record of the Year, Producer of the Year, een Grammy te winnen, zeg maar. En niet zozeer om de Grammy, maar om het feit dat ik een plaat heb geproduceerd die belangrijk is geweest, die erkenning heeft gehad. En het is niet zozeer de erkenning van mij, maar het is het product, het totaal, dat gelukt is. Want er gaat zoveel in om van een artiest die niemand kent tot een afproduct te gaan. Laat staan naar een product wat de wereld hoort. Daar zit zoveel werk in. En dat zou betekenen dat ik al die stappen goed heb gedaan om daar te kunnen komen, zeg maar. All right. I don't know if you can read it. We're doing Jess and the Bandits for the next 4 days, and she's actually on her way, so she's not here yet, but that's okay. We can get started. Let's just play through it, and then I'll kind of like explain what we're thinking of. And so the whole sound of it is kind of going to be like country Adele. So it's very chill, very vibey, very soulful. Keep that in mind a little bit. I'm gonna start with this. And something really simple, like. Very small sounds, like maybe not a real snare, but like a rim or like. And so when the chorus hits, let's not try to make it rock, but still, but no ride or anything. Just kind of keep it very small sounding still, but
heavy, if you know what I mean. So maybe more tom-driven than like a big ride or something. So Still on the hat. yeah. Breakdown. Nice, smooth guitar sounds. Oh, well, you know I won't quit, 'cause I look like you're trying to resist. And everybody is big. Ik heb er altijd heel bewust gekozen om de muziek altijd voor te laten gaan. Ik ben er liefdes voor kwijtgeraakt. En vaak ben ik arm geweest. En ik heb toch altijd gekozen van ja, die muziek komt toch eerst. Voor het grote geld verdienen of over maar even een baan te nemen omdat ik dan lekker kan leven of zo. Muziek neemt mij overal naartoe. Muziek nam mij naar Amerika, nam mij naar Boston en toen nam muziek mij naar LA en toen nam muziek mij naar Nashville en muziek nam mij naar Thailand en China en de hele wereld rond. En het neemt mij altijd mee en ik ga gewoon. Als ik het hoor, dan ga ik. Is there like a little reverb on the drums? Mm-hmm. There is a little bit right now. Hey guys, Jess is here. Hi, guys. Hey, how's everything going? Hey. Hi, how are you? I have worked with Femke once before. She's such an amazing writer and creator of music, and she really understands how to get across what an artist wants. And perfect fit me, and know the words I'm singing like a song's already been written. Ooh. I just saw something in her that, you know, she's young and excited, and I knew when it was time for the new album, for us to start making that, I was like, I want Femke on board. There's no one else I want. She's the one I want. It's a good vibe, right? Yeah. Oh yeah, I love that. Yeah. Kiss me quiet, Yeah. quiet. Yeah. Love it. Sweet. That was awesome. That was great. I have a couple of things. I love the keys. That was great. I love that. Wes, I still thought there were maybe like a little too many fills in the chorus. So let's do one more full take. Sol, would you mind going back to that John Mayer sound at the end? So every time you kind of have that verse pattern, just bring back the John Mayer sound. And in the second verse, you did this awesome thing where you did like those accents. Like, I love that. She is tough, but in the right way. She demands perfection, but that's what you want in this industry, is you want perfection. You want something to not be good. You want it to be the best it could possibly be. So I want this sort of like trash sound, like that goes like boom, like sort of like the Beatles. It's an edgy song, but it's kind of slow, so I thought that would be the cool thing to like really make that the loop underneath it, so make it super crazy. So with that in mind, then let's listen to the song. Gotcha. She can hear sounds before there's even sounds there. She can hear the instrumentation before they've even been put down on the album. And so you know that when you're in the writing process, where the song could potentially go. And it's good to have someone that has that vision, that can see just how amazing a song could be, especially once you get it all put together. If it's great with just a guitar or piano, and then Femke gets her hands on it, you know it's gonna be amazing with everything that she has in mind. It's all that Yeah. kind of little Oh. Sorry. Okay. Is there a way to have like one lower sounding thing in it? Probably the way to handle that. Maybe we can put the shirt on the... Yeah, we could.
Okay, yes. I love that. And then not without so it's like all those. It's cool. Like that? I love that. Could it be like really random? So it's every time it's a different one. So maybe we can do like a 4-bar loop where it's always like a different order of things, you know? Sure. I'll just... Alles begint met een stap, want heel veel mensen willen naar Amerika, maar dan moet je er wel eerst komen. En heel veel mensen willen songwriter zijn, maar dan moet je het wel eerst doen. En heel veel mensen willen beroemd worden, daar moet je ook stappen voor zetten. Alles heeft gewoon bepaalde stappen die je moet zetten. En heel veel mensen blijven soms gewoon zitten in het idee van de droom. Ik zou heel graag dat willen doen. Ik zou heel graag dat willen doen. Wat als ik dat zou kunnen doen? En voor mij is dat niet een droom. Voor mij is het gewoon een plan. Van ja, mijn dromen zijn dingen die ik plan om te doen, zeg maar. En misschien worden ze niet zo groot als ik ze plan. Maar als je de stappen zet om daar te komen, dan kom je ergens. En ik heb het gevoel dat daar heel vaak dat dan toch niet gebeurt of zo. Vroeger had ik mijn studio bij Skyville. En Wally was de eigenaar van Skyville. En die heeft toen deze tv-show opgezet. Dus ik was er gewoon eigenlijk altijd bij vanaf het begin. En ik speelde een van de eerste shows heb ik ook gespeeld voor Skyville. Dus ja, sindsdien kan ik eigenlijk altijd gewoon langskomen en alles zien. En naar de rehearsals komen en dat soort dingen. Het is gewoon, ja, het is wel leuk. Ja, ik vond het geweldig. Het klinkt echt helemaal te gek. Maar voor mij, na zo'n productiedag, dan hoor ik echt gewoon elk element. Dus dan weet ik hoe ze spelen en wat er nu gebeurt en welke noten ze spelen en wat de gitarist doet en wat de zangeres doet. En dan hoor ik zoveel. Dus het is bijna een beetje soort van, een beetje veel, zeg maar. Ja. Is het ooit stil in jouw hoofd? Nee. Dat is een goeie. Nee. Nee, zelfs als ik kan wakker worden 's nachts en dan hoor ik nog een liedje op, dan denk ik dat ik, oh, wat een leuk idee, ja. Dus nee, nooit stil. Nee. I came from the land where we skate on ice, ride bikes, live simple lives. And I moved to the land where you change the color of your eyes. The more you think